Ik loop hier door de binnenstad in Remuyn, eigenlijk op weg naar het bekendste winkelcentrum van Remuyn. Maar daar ben ik eigenlijk niet op zoek naar. Ik zoek deze dag hier eigenlijk een heel nieuwe zaak, Cheesy. Cheesy, wat moet ik me daarbij voorstellen? Ik wil eigenlijk heel weten wat dat is. Oh, het ruikt al goed. Oh, ik krijg geurtelevisie van TV11. Wat is dat chic dat we dat hebben, hè? En niet hebben wij. Wie zie, maar wie zie ik dan dozen? Overal ai bekende. Ja. Papa Joe? Nee, hè? Nog steeds. Hoe is het? Goed. We kennen elkaar, ik denk dat we elkaar al kennen vanaf de studio in Zwalmen. Toen werkte ik nog voor de firma Kok, waar ik nog muziekproductie maakte. Ja, dat is waar. En jij was met andere dingen bezig, hè? Met een beetje van die dance. Ja, toen was ik in de dance. En nou zit je niet aan het... Ja, man wordt ouder, hè? Dat zie je ook in de Witte Haag. Hè? Hoe ben je op zo'n idee gekomen? Ja, reizen. Ik heb veel gereisd, ook in de tijd van Papa Beer. En in Canada ging ik voor het eerst dineren in een tosti-bedrijf. Ik dacht van, ja, tosti, wat is dat dan? Het heet hier dan in het Amerikaans of in het Engels grilled cheese. En toen was ik verkocht. Ik denk, dat is nou echt waanzinnig. Ja, wat die allemaal daar kunnen. Maar ja, voor Nederland moeten wij het toch een beetje aanpassen. Want de porties zijn, daar gebruiken ze zulke sneetjes brood. Dat vinden wij hier niet lekker. We willen gewoon wel een beetje chic. Ja, dus vandaar. Daarom cheesy. Cheesy. Ja. Cheesy. Dat is voor de muurs van vreten, dat is altijd goed. Dat kun je niet missen. Heb ik er gelijk in? Ik heb geen idee wat je zegt. Versta je niet? Ik zal het even translaten. Ja, wat de muizen van vreten, dat is top. Ja, absoluut. Ja, dat moet goed zijn. Dat moet goed zijn. Dat kan niet anders, want die laten niet liggen. Dus dit moet helemaal goed zijn. Mag ik eens even in de keuken kijken? Ja, tuurlijk, kom binnen. Ik neem niks mee, hè? Nee, daar ben ik niet bang. Dus dat is wel goed. Oh. We hebben alles wasgeboord. En, je hebt het net over cheesy en dan zie ik hier allemaal groentjes liggen. Ja, we hebben inderdaad, we doen tosties, dus grilled cheese. En aan de andere kant hebben we quesadillas. Dat zijn tortillaplaten met warm vlees. Ja, natuurlijk ben ik nu bezig, want bijna dagelijks maken we de groenten voor mensen die geen vlees eten. Maken we dus ook een groenteschotel in een quesadilla met kaas. En ja, wat ik zeg, in Roermond bieden we gewoon wat anders aan dan een doner, met alle respect. Een kapsalon of dat gekke dingen, dus we doen gewoon toch... Niet te geloven, een vegetariër kan ik nog terecht. Joe! Oh, Papa Beer! Ik kan het ook goed zeggen. Ja, dat gaat goed komen. Papa Beer, maak me eens iets klaar, want je kan me veel vertellen. En... Van welk het zeggen of niet? En lekker eten. Wat gaan we maken? Nou, we gaan allereerst de groenteschotel voorbereiden. Die heeft zijn tijd nodig, die gaat op de plaat. En die gaat gewoon lekker rustig doorsudderen. Zodat het gewoon lekker krokant en toch lekker zoet. Zoete aardappelen, broccoli, champignons, tomaat, smaakversterker, wortels, wat bonen. Gewoon lekker gezond. Ik wist niet dat muur zo wortels eten. Maar ja, dan word je als in de wereld. Ja, dan komen de kaas nog bovenop. Ah ja, dat wel. Nou, ja, ik zet er wel aan. Hé, dat is even wat anders dan muziek produceren. Hè. Ja, dat doe ik al mijn hele leven, dus ook met heel veel plezier. Maar heb je vroeger dan een opleiding gehad als kok? Ja, ik heb culinaire school in Maastricht gedaan in de 80e jaren. En toen wou ik meer weten van de keuken. Toen ben ik hier naar Roermond verzeild. In een brood- en bakketbakkeropleiding. Ja, en toen ben ik bij hangen. Ben je Roermond gebleven? Ja. En geen spijt van? Soms wel, soms niet. Ja, zoals het leven eigenlijk speelt. Hè. Zo is dat. Maar ja, dan wordt het tijd dat hier, na al die gouden platen van jou, wordt het wel tijd dat hier gouden grote bekers komen te staan voor cheesy. Ja, absoluut. Daar zijn we mee bezig. En ik heb de licentie gekocht voor heel Europa. Dus met een beetje mazzel kunnen wij dit uitrollen.
in de toekomst. Dus je bent van plan toch meerdere van dit soort zaken te gaan openen? Absoluut. Absoluut. Het is gewoon absoluut een... Ja, muziek is natuurlijk een mooie en een schone zaak, maar als je 2 passies hebt zoals jij, dan komt het goed bij elkaar, toch? dat komt heel goed bij elkaar, lekker. Lekker bikken en je hebt muziek erbij, dat is het schoonste wat ze kunt hebben. Ja. Ja, En dat gaat allemaal zonder olie en zonder toestand? Of, een klein beetje olijfolie doe ik in het bodempje. En dit is het mooie van wat ik... Ja goed, ik heb natuurlijk ik heb die ervaring, ik weet wat er nodig is. En ik maak het gewoon heel erg simpel, zodat mensen wel ook kunnen proeven dat het goed eten is. En niet zomaar een dingetje uit het pakje en dan huppakee, delicieux en gaan met die banaan. Ja, dat is wat ik ook al vaak, ik weet niks ten nadele van de frietenboeren die er allemaal zijn. Ja. Maar overal zie je maar van grote diepvrieszakken naar binnen worden gebracht. En het zijn zowaar, zijn het gewoon geperste aardappeltjes die aan elkaar zijn geplakt in kleedjesvormen. Ze gooien van alles erin. En dat mis ik er eigenlijk wel. Ja, dat is jammer, maar ja, goed, het kost geen moeite, je ziet het. Ik bedoel, die kan je ook in de supermarkt klaar kopen. Dus ik zie niet de reden waarom je niet gewoon... Waarom dat je die gewoon even zelf klaarmaakt. Even zelf klaarmaken. Ja, dat is, en anderbij, dat is toch een van de mooiste dingen wat er zijn, denk ik. Ja, dat vind ik ook. Ik geniet hiervan, ik heb er gewoon heel veel plezier aan. Dus dan doe ik het ook. Ja, want nou wel op je lauweren uitrusten, dat zie je niet zitten, hè, papa beer. Nee, nog even niet. Nog even niet. Kijk, hoppakee. En klaar, hè. Dan moet de rest moet hij zelf doen. Ja, de rest doet natuurlijk die grill, neem ik aan. Ja. Gooi je niks weg, hè? Gooi je helemaal niks weg. Nou, dat zie je toch wel mensen weggooien vaak. Nee, dat is het allerlekkerste van een broccoli. Hé, Olaf, wist u dat? Hier. Ja. Waarom gooit je nu de steel van de broccoli weg? Het is niet van de beste mint, de steel is voor de hitte. En dat is ook nog goed voor de lijn, neem ik aan, hè? Dat zou best kunnen. Wij gaan dat gaat goed met ons, toch? Ja, het gaat heel goed. De verkeerde kant op bedoel ik. Dat is... Oh! Ja, hoe komen de geheime zoetaten? Dan komen de geheime zoetaten. Wat is dat? Dat is aromat, dus knoflookpoeder. Knoflookpoeder en aromat. Dus zeg maar een aroma. Zo'n bouillon. Ja. En zou het niet beter zijn als je ik ben geen kok hoor, maar zou het niet beter zijn als je daar verse knoflook onder zou doen? Zou dat niet nog meer... Ja, maar dat kan niet echt schreeuwerig worden, want heel veel mensen die willen dan wel de knoflook, maar je wil niet een knoflook stinken als je er buiten gaat. Ja, maar als ik dat samen met mijn vrouw eet, kan ik even goed kussen. Alleen mijn vrouw dan. Ja. Dan heb je natuurlijk 1 voordeel. En dat is... Dat je niemand kust. Ja, het ging ook naar het vreemd gewoon tegen. Ja, de zaak is die cheesy, maar ik heb nog geen cheesy gezien. Ja, die staat hier toch? Wat, die staat hier? Nee, maar... Ja, nee inderdaad, we zijn kaas gebaseerd. Ik ben zelf een ontiegelijke kaasfreak. En vandaar de liefde voor lekkere kaas. Wat mij natuurlijk altijd al is opgevallen. En daardoor ging het een beetje verder dan gewoon even een tostietje. Gewoon zorgen dat je balans krijgt. Want er zijn zoveel verschillende kazen. En als je niet oplet, dan heb je ook één grote lopende zooi. Of probeer oude kaas maar te smelten, doe je best. Dan gaan we beginnen met cheesy met tonijn. Ja, lekker. Toch? Lekker. Maar ik heb nog een probleem. Olaf lust geen tonijn. En dan krijg je niks te eten. Jawel. Nee. We maken gewoon een classic of zoiets. Ja, inderdaad. We maken een goed van je. Kijk, die man is net binnen en die kent de hele kaart al. Geweldig. Zo, daar gaan we dan. Ja, daar gaat hij erop. Dus gewoon wat kaas met wat boter op de... Nee, we hebben een speciale spread. Het is geen boter, het is een speciale spread. Dus dat is eigen gemaakt. Dat is eigenlijk het geheim van de keuken. Dat is een beetje het geheim van de keuken. En anders kan je gewoon ook 1 keer kijken en dan zeg je van nou, dat kan ik thuis ook. Ja, ik zie er al 2 soorten kaas liggen. Dat heb ik toch al gezien op de snelle. Er zijn er 3.
zijn 3 verschillende Ja, soorten. dat is die witte. Dat is de Queso Blanca, dat zie je dadelijk wel. Dat is de van ons, hè, de jong belegen en de cheddar. Queso Blanca, dat is die Zuid-Amerikaans te vergelijken met die jonge kaas. Alleen is die nog zachter, smelt heel goed, maar die houdt de zout een beetje in balans. Want anders, Ja, is die het cheddar, allemaal- dat zit eigenlijk op elke Amerikaanse hamburger. dat moet erin. Oh! Ja, Hé, hier komt de truc van de muis, hè. hier komt de truc van de muis. Kijk. De truc van de muis. We hebben altijd gedacht. Ja, nou help je wel flink een handje, hè. Dat gaat goed, hè? Ja, dat gaat zeker goed. Zo. En dan de cheddar en de Queso Blanco. Zo. En dan. Zo, en dat staat hier, de tonijn. Dit is een heel speciaal tonijn. Die kopen we, die zetten we in olijfolie zetten we erin, een thuisgemaakte sambal. Dat die een beetje pittig is. En ook heel erg. Hij gaat je lopen hoor. Het is toch niet te geloven, zeg. Die steek je gewoon het uur aan. Dit heeft gewoon echt, die contribueert zoveel aan de smaak. Oh. Nee, zeg. Heerlijke tonijn. Moeten we proeven? Nou, Zo. Ik zet dat van Olaf alvast hier neer. Papa Ton gaat vlug proeven. en smaakt hij lekker? Gaat het een beetje? Papa Beer. Wow. Dit is nog beter dan de muziek die je maakte. Hoewel die ook goed was. Ja, absoluut. Dat was ook top. Ja. Anders had je niet zoveel uitschap. Maar dit is zeker ook net. Oh, dankjewel. En een echte aanrader. Wauw, dank je. Dank je. Heel graag. Ik denk dat want als ik dit op heb, dan heb ik het weer gehad voor vandaag. Weet je wat ik doe? Ik kom volgende week terug proberen het ander. Is dat Ja, goed? dat vind ik top. Zo gaan we het doen. Tot de volgende week, beste kiekers. Weer terug bij Cheesy en dan gaan we dan kieken wat. Papa weer, zeg maar. Papa Beer, op je ook niet meer. Dat moet ik jullie klaarmaken.